Ja, de mensen kennen mij natuurlijk van Viva Hollandia. Ik heb de hele nacht liggen dromen en shalala feestrepertoire. Maar ja, wat de mensen waarschijnlijk nog niet weten... is dat ik al vanaf 1995 ook ballads opneem. Laat me los, het seizoen van ons, ik ben je prooi. Theatertour gedaan met heel veel kleine liedjes al. Dus ik ben het eigenlijk aan het uitbouwen. Ik blijf dat feest doen en dat staat hier ook op... want er staan fantastische feestplaten op. Maar ik wil het verbreden. Ik wil een veel breder publiek pakken als wat ik nu nog heb... Ik heb al een heel breed publiek, maar ik wil ook die kleine dingetjes doen. Ik heb 1,5 jaar terug mijn eerste theatertour gedaan. En daarvan zei iedereen, Kroes, wat ga jij nou doen? Je gaat toch het theater niet in? Dat was een van de meest leuke dingen die ik ooit gedaan heb. Ik voelde me meteen op mijn plek. Het publiek zo dicht bij je en zo klein kunnen zingen en zo groot kunnen zingen. Dat kun je in een HMH bijna niet doen. Vooral dat hele kleine niet. Dus ja, dat sloeg aan als een bom. Het was echt niet te geloven. We hadden een bezetting van 70%. Dus ja, al gauw kwamen de aanvragen voor een tweede tour vanuit de theaterwereld. We gaan eind januari beginnen en dan gaan we 20 grote theaters aandoen. Ja, dat wordt weer een veel mooiere show als de eerste keer. We gaan het hele land door. Ja, in de cd zit ook een briefje met de theatertour waar alles in staat. En ja, dat wordt weer een verbreding van. En daar hou ik van. We moeten steeds breder worden. Dus voor de mensen die graag aan het theater willen, koop de cd en je weet waar je heen moet. Ja, als je geen zin hebt om heel massaal, heel groot feest te vieren in een HMH... maar je houdt van intiem, klein en gezellig. Nou ja, klein. Het zijn wel theaters van 1000 mensen of meer, bijna. Dan moet je naar theater komen. Dat is een heel andere sfeer. En dan kom ik ook de lobby in, dan kom ik met je praten... ik kom met je op de foto. En dat is echt Kroes intiem. Terwijl HMH is groot en vooral feestvieren.